Easy boss. Uno lighted na. Uno lighted.
Ini si baas. Uno like it now. Uno like it. Ja, ook lachen de bak weer die bij de zijn weer hoe zo maar. Ja, we lachen op die zijn weer ja, we doen zijn ja, maar die zijn hier hoe die no man na going to so you nobody na going to so you